Dit programma werd mij mogelijk maken door Showheimer, mijn het fietsspecialist en van Smaak. Hoe wil het fietsen? Ik wil vrij wezen. Die fiets wordt u steer. Dat is waarom ik ermee ophoud. Is het om dat jonkje? De klap is in zenuwstelsel ontast. Dus ik denk net of dat ooit weer goed komt. De opbrengst van deze jongen gaat naar Remco Heringa. Hij moet een heel dure operatie hebben in Amerika. Ze nemen me echt wel het heerst van de land. Hé jongen! Daar heb je mooi jongen! Hoe mag ik zeggen jongen? Dat is Piet of staan jongen? Vaart je nou de matenijn, hè? Wat wie niks jongen? Mij is hier net zo druk van jongen. Faust, dat is een beetje normaal jongen. Jongen, pas een beetje op. Dit is op mijn feest. In mijn hok. In mijn tuin. Met mijn vriend. Maar ik net weten maar waar ik niet wil. Ze is net vandaag, ja? Nee, ik net van die. Het bij jou, ja. Nee, het zeggen. Nee, het is niks. Het stelt niks voor. Oké? En doe best niks meer werk aan die jongen. Of als mij. Maar goed dat het jonkje er juist net bij wie. Sto brengt het? Het weer die feestje? Hey, zie je dat? Zo wie dronken, jongen. Hey. Ze is nog vast de jong, vooral die drankrotzooi. Dus en ik zal het je zeggen, ik ben echt net verliefd op haar. Dat zie ik net. Ik net op mij. Dus, Maar ik net op mij. ik wist net. Misschien wel. Net toen stoel alleen maar aan dat fietsen denken koest. Misschien nou zonder fiets. Echt een hele kerel, kan ik net zitten. Ja, ik rijd het er wel op, ja? Godsamme. Hoi. Hey. Ben ik hier niet thuis? Nee. Dat is Marija, denk ik. Ja. Die is aan het werk. Wat is dit? Opbouwen, ja? Sorry, man. Hoi. Hey. Is Marij erin? Nee, die had er van een mooie arm. Hoi.
Ik ga het hier nooit jet juist doen. En hoe en wat precies weet ik net. Maar ik weet wel dat er brokken maken binnen. En ik wil me net te volle ermee bemoeien, jongens. Maar 2 dingen wil ik wel zeggen. Ja, ten eerste, alcohol zorgt altijd voor problemen. Dus doe het alsjeblieft net weer. En ten tweede zeggen, wat ik zijn dijs is wil. Elke keer maakt het wel eens een fout. Dat jet erbij. Oké? Maar als foutmakers moest ik voor je aankennen. En til je net te zwieren. Je bent al zo jong. Spiek Misa. Je kunt al hier uitlezen, maar het slacht zo nergens op. Als dat jij het dus mem zei. Hoe is het dus? Net zo goed. Remco lei vannacht nog wekken toen ik thuis kwam. Liek het alleen nog maar minder te worden. Moeten wij naar het ziekenhuis staan? De dokter komt nog eerst alle dagen langs om het in de gaten te houden. Zieger? Ik zeg de juiste jongstien. En... Gaat het wel goed? Nou, joh, het is net mijn beste dag. Wist je wel wat ik bedoel? Door het Sakai die fiets aan de kant smieten. Ik ken hem meer. Toch alles stront eromheen. Er is gewoon te volle gebeurd. Bullshit. Die fiets is van die, net als om. Nou, die fiets die in het meer. Als dat alles is. Bericht uit Boston van die privékliniek. Je behandeling in Amerika, dat kan ik gewoon net vertellen. Als we Remco de maar redden kunnen, dan heb ik er alles vroeger. Even if we lost our way home, we keep holding on. But all I know is we won't make it through. Dit programma wordt mij mogelijk maken door Showheimer, mijn fietsspecialist en van Smaak.